Goedemorgen, welkom bij BFV Nederland. Als partner van Compleet Onderwijs heet ik u welkom op onze locatie. Een van onze 20 locaties in Nederland waar wij BFV-trainingen verzorgen. Dat doen wij voor alle hande bedrijven, verenigingen, onderwijs, ziekenhuizen, zorg, werkelijk alles. Wat kunt u bij ons doen? Nou, u ziet hier al een kleine opsomming. Eerste hulp, brand, reanimeren, ontruimen. Reanimeren voor heel veel mensen duidelijk en toch voor heel veel mensen in Nederland nog volledig onduidelijk. Reanimeren, dat kun je leren, maar dat moet je ook leren, want je kunt altijd een ander helpen. Als bedrijf zijn wij heel erg bezig mensen bewust te maken van de risico's die ze dag in dag uitlopen. Of dat nou is op werk, of dat is op weg naar je werk of naar huis. Er kan altijd iets gebeuren. Wil je hierover meer weten? Kijk dan op onze website of neem contact op via customersupport@bfvnederland.nl. Daar vind je meer